Na een flinke poos bezet te zijn geweest door werk- en bouwverkeer, was het zondag eindelijk zover. Het geheel vernieuwde stadspark werd geopend. Gedeputeerde Erik Geurts zorgde voor het inzaaien van de graszaadjes, zodat het park flink mag gaan bloeien. Gelijktijdig stelden ook de buren van het stadspark de deuren open voor de bezoekers. De grote kerk kon bezocht worden voor de kunstschatten, de Engelse tuin verzorgde een concert van Stichting Passion en het vernieuwde Venrayse Museum hield alvast met trots een sneak preview. We zijn hier als Stichting Venrayse Museum heel blij mee. We zitten hier op een prachtige locatie met heel veel mogelijkheden om Venray te laten zien. Te laten zien aan de bezoekers van Venray en aan de eigen inwoners van Venray. Mooier kan bijna niet. En wat vindt u er mooi aan? Het gebouw is mooi, de locatie is mooi, de ligging is mooi en de inrichting is al aardig en wordt heel mooi. In het museum is de komende 3 weken alvast een tentoonstelling te zien. Vandaag begint de tentoonstelling De Rooiste Loper en daar laten een aantal leden van het historisch platform, een 20-tal leden, laten zien wat zij Venray te bieden hebben, wat ze gedaan hebben voor Venray en wat ze gaan doen voor Venray. En je kunt dus verbindingen zien tussen datgene wat die leden doen. En het is heel fijn dat die leden elkaar ook ontmoeten en van daaruit elkaar ook weer treffen en andere activiteiten gaan doen voor Venray. In de tussentijd wordt op de achtergrond gewerkt aan de definitieve invulling van de komende exposities. Ja, we zijn nu bezig met het programma te ontwikkelen tot het eind van het jaar. Dat is bijna rond. Dat kunnen jullie binnenkort in de krant zien wat het gaat worden. En we hopen het volgend jaar het museum echt te gaan openen. We zijn nog bezig met een invulling te geven aan de vaste tentoonstelling en een programma voor de wisseltentoonstelling voor komende jaren. Nou, we gaan een semi-permanente tentoonstelling maken waar we echt de hele geschiedenis van Venray laten zien. De belangrijkste dingen. Want Venray heeft best veel geschiedenis. En wat we gaan doen, en dat is heel apart voor een museum, is we gaan een verbinding leggen tussen binnen en buiten. De mooiste dingen van Venray staan buiten het museum, niet in het museum. De mooiste dingen zijn bijvoorbeeld de beeldenschat en de grote kerk. De kerk in Oerle, het oorlogskerkhof van de IJsselstein. Ik noem er maar een paar, maar er zijn er nog veel meer. En wij gaan nou proberen een verbinding te maken met binnen en buiten. Binnen wat laten zien over die mooie dingen, opdat mensen ook op ter plekke naar die dingen gaan kijken. De tentoonstelling is dagelijks te bezoeken in het nieuwe complex De Borggraaf, het huis van Venray.